De lippelaars, ja, ik vind het zelf een prachtige verschijning elke keer. Het is bijna een tropische vogel. Een protte mensen gaan naar de Waaleilanden voor de natuur. Maar hoe sjoggen de eilanden eruit door 30 jaar? Is er dan nog wat oer van de dunen? Of is alles terug de stikstof boskworden? Cynthia Barras is 20 jaar naar Schiermonnikoog verhuizen. Voor de leefde en voor de natuur. Of beide. Ze is nu boskwachter op Schiermonnikoog bij natuurmonumenten. De grote Leppelbeck-kolonie die het op het eiland breert. Vindt ze het mooiste wat er is. De lippelaars, ja, ik vind het zelf een prachtige verschijning elke keer. Het is bijna een tropische vogel voor Nederland. Ze broeden hier op de Oosterkwelder van Schiermonnikoog. En ik ken ze hier op Schiermonnikoog al sinds 15 jaar. Ik heb ze voor het eerst 15 jaar geleden hier zien broeden. En wat me verbaasde is dat ze hier gewoon op de grond tussen de vegetatie broeden. En waar ik ze vandaan ken in Frankrijk broeden ze hoog in de bomen. Onbereikbaar bijna. Dus dat is wat ik echt schitterend vond aan de lippelaar op Schiermonnikoog. Dat je die kwetsbaarheid eigenlijk van zo'n kolonie op de kwelder, zo op de grond. In Europa binnen duin beschermen om die heel tijd meer verdwijnen. Dit komt na alle gedachten terug de stikstof en collega boswachter Erik Jansen liet zien hoe dat zit. Stikstof is een soort meststof en daar groeien de planten ontzettend goed op. In ieder geval een aantal soorten planten. Vooral de ruigere broeders die kunnen er erg goed tegen. En de wat zwakkere plantjes zoals orchideeën, parnassia, zonnedauw, die zijn juist gespecialiseerd in een stikstofarme omgeving en die leggen dan het loodje. Nou, je kan het hier hartstikke mooi zien, hoe het dan begint. Je krijgt eerst een soort graslaag. Het hele stugge, dorre grassen zoals zandzegge en duinriet. Ja, daar kan een orchidee eigenlijk al niet meer tussendoor als het zo dicht staat. En doordat er zoveel stikstof in de lucht zit, gaat het razendsnel. Die ontwikkeling van een orchideeënveldje naar een berkenbos, dat kan nou in 10, 15 jaar gebeurd zijn. En vroeger duurde dat tientallen jaren. En wat als een duin verdwijnt, dan verdwijnt een hele ecosysteem. En dat betekent dat het konijn ook verdwijnt, dat het tapuit verdwijnt. Dus ja, het wordt een bos waarbij andere soorten bij horen. Maar de duinen ga je nooit weer terugkrijgen. Die ben je echt voor altijd kwijt met alle soorten die erbij horen. Mijn compensatiehield van vattenval binnen op Schiermonnikoog en het Ameloon. Grote natuurhersteltraject nu het viert. Nee, dit is een gebied die wij denk ik een jaar of 10 weer uitgegraven hebben. Dat zijn echte herstelmaatregelen. Je komt tot het kale zand terug. Dat is voedselarm. En hiermee probeer je dus de oorspronkelijke vegetatie van de duinen een kans te geven. En de zaden die komen uit het bos, die waaien gewoon hierheen. En die kiemen gewoon heel snel. Dit is in 2 jaar tijd ontstaan. Het liep het wat op dweilen met de kraan iepen, want de berkentrekkers die loeken deze plantjes er al weer uit. Ja, we hebben vrijwilligers die heten de berkentrekkers. En die komen 1 keer in de maand in de actie op Schiermonnikoog. En die berkentrekkers, ja, die trekken ze gewoon allemaal zo uit de grond. En die maken eigenlijk de duinvallei weer helemaal geschikt voor orchideeën en alle flora die eigenlijk normaal gesproken hoort te zitten in zo'n duinvallei. Bij ons informatiecentrum uit Baken kun je je aanmelden als je af en toe mee wil helpen aan het onderhoud van de duinen van Schiermonnikoog. Onder boeren op Schiermonnikoog ze dat net lezen. Die haalt 34% van haar vee voor dieren in 2022 en dat mag nog meer worden. Maar het biodivers boeren op Schiermonnikoog moet stikstofarmer werken worden. Eilandenboeren hebben er om werken. Het doel is om de uitstoot van stikstof rond te brengen, terug de helft minder kei te hebben en zelfs zuivel te verwerken. En voor de zuivelverwerking joeg de provincie nog €1 miljoen. Op het Ameloon has ik grote duinhersteltraject nu het 4e jaar hoe het zien hier. Ja, hier staan we ook op een oude plagplek van 6 jaar geleden. Is dit afgeplagd, dit stuk?
En je ziet dat de begroeiing weer aardig terug is gekomen, maar ook nog steeds open is. En dat komt met name door de begrazers die we hier ook hebben. Dat zijn de sooischapen en ook weer de runderen. En het mooie is dat dit is nu een beetje weer ingedroogd. Maar in de in de winterperiode moet ik zeggen, is het vaak wat natter. En daar profiteren ook weer allerlei planten van. De moeraswolsklauw komt hier stiekem aan weer terug. En juist in deze zanderige gedeelten zie je dan met name weer de duinveeltjes steeds meer terugkomen. Ja, de duinen, dat is eigenlijk wel iets heel unieks. Zeker voor Nederland. 2% is nog maar duin hier in Nederland. En wij hebben daar het grootste deel van. Dus daar moeten we zuinig voor zijn. Dus ook voor die planten. En als we het op die manier af en toe weer even aan de knoppen kunnen draaien, dan is dat hartstikke goed. De natuur op de eiland had net alleen nog te krijgen met de stikstof van de mens, maar ook met de mens zelfs. Het is wel altijd zoeken naar de balans, de goede balans tussen natuurbescherming en natuurbeleving. De uitdaging is om ervoor te zorgen dat er genoeg ruimte is voor natuur en genoeg ruimte voor mensen om die natuur te beleven. Want vanuit de beleving ontstaat liefde voor de natuur en wat je lief hebt wil je beschermen. En dat is eigenlijk het einde doel. De briedende leppelbekken waren heel iets meer versteurd door nieuwsgierige mensen en daar hadden ze wat op betocht. Ja, kijk, we zijn in 2020 gestart met een project dat heet Wee- en Watvogels Schiermonnikoog. En het doel van het project was om meer rust en broedruimte voor vogels te creëren op Schiermonnikoog. Maar ook goede voorzieningen voor gasten, voor bezoekers om van de vogels te kunnen genieten. Want we zagen het eigenlijk misgaan bij de Westerplas. De Westerplas groeide steeds verder dicht. Maar op afstand hoor je heel veel geluiden van vogels. En dan denk je als bezoeker, ja, die vogels die wil ik wel even zien. Dus wat doe je? Dan ga je zelf een beetje tussen de bomen, tussen de struiken even struinen. Met als gevolg dat je die hele plaats verstoort en dat alle vogels de lucht ingaan. Nou, dat zagen we vaak gebeuren. En toen hebben we gedacht, daar moeten we wat aan doen. Dus hier hebben wij een nieuw vogelkijkscherm ingericht. Zouden jullie de fietsenstalling willen gebruiken voor de fietsen? Nou ja, het probleem met de fietsen is dat meestal gewoon al een groep vogelaars staat in de kijkhut. En er komen er 2 fietsers aan. Als er lepelaars vlak bij de kijkhut staan, dan die vliegen gewoon meteen weg. Omdat het geluid en... op dit moment kun je bijna 100 paar lepelaars zien broeden. Die broeden in de randen van de Westerplas, in de struiken. Hier zie je op dit moment berghenden met pulletjes. In de winter zijn er hier altijd wel 10 verschillende soorten eenden te zien. In de lente is het echt gewoon een voorjaarsfeest met alles wat er broedt. En er is altijd iets te zien eigenlijk. In het najaar gaan we midden in de plas 2 eilandjes van schelpen creëren. En dit doen we voornamelijk voor soorten zoals de stern of de kokmeeuwen. Om deze watsoorten, deze watvogels meer ruimte te geven om te broeden. Cynthia, haar partner, is horecaondernemer op Schiermonnikoog en denkt een beetje oor over de natuur. Nou, hij zegt ook, de natuur is mooi, maar je moet er wel wat bij kunnen drinken en eten. En ik denk dat heel veel mensen zo denken. Mensen genieten meer van de landschappen en van de wijdheid en van de rust. Maar hebben weinig verstand van de soorten en van de vogels en van de planten. Dat is maar een heel klein deel van onze bezoekers die zo specifiek naar de natuur kijken. Na corona ben er ook een heel soort natuurbeleefbedrijfjes bij kwamen. En die rennen dan alle massaal van Lauwerzeeg naar het RIF op Schiermonnikoog. Ja, het RIF is een HWP, dat betekent een hoogwatervluchtplaats. Dat is een gebied dat beschermd is. Zeker als het hoogwater is, dan mag je niet naar de randen van het RIF lopen. Anders verstoor je alle vogels die daar aan het rusten zijn. Het is ook een belangrijk broedgebied voor strandbroeders, zoals de stormmeeuwen. In zo'n gebied als het RIF, dat is heel aantrekkelijk voor ondernemers vanuit de Waal, vanuit Lauwersoog. Maar ook hier op het eiland, het is een prachtig mooi gebied, die wil je gewoon laten zien.
Alleen het kan soms ook te veel zijn. Waar ligt de grens? Wat kan het gebied aan? Alleen maar om één voorbeeld te noemen. Er zijn dagen waar er hier vanuit het wat 200 watlopers in één keer aanlanden op het Rif. En allemaal lopen richting het dorp. De kans bestaat dat we hierdoor een deel van het Rif in de toekomst moeten afsluiten. En dat wij de recreatie op het Rif moeten gaan reguleren. Nijwieken in de oertocht. En deze auto's die komen in Holwert op de pier te staan. En die worden in eerste instantie gebruikt voor Amelanders, bijvoorbeeld bij ziekenhuisbezoek of op cursus of op familiebezoek. En dan hoeven de Amelanders hun eigen auto niet mee over te nemen op de boot. Kijk, nu gaat hij open. Zou u niet? Ja, zeg maar dag. Dag.